De Europese ministers van Buitenlandse Zaken vergaderden vandaag in Brussel over mogelijke sancties tegen Rusland na de vliegramp in Oekraïne. Als er ook economische sancties volgen, heeft het gevolgen voor de Limburgse economie. Rusland staat voor Limburg op de derde plaats qua exportlanden buiten de Europese Unie. 10% van de Limburgse productie die bedoeld is voor verre export gaat naar Rusland, zoals bijvoorbeeld deze peren. En we zien ook dat dat voor alle sectoren is. Dus niet alleen voor de voeding of de fruitsector, maar er zijn eigenlijk heel veel sectoren die exporteren naar Rusland. Dus de gevolgen kunnen groot zijn, zeker voor de KMO's. In maart hield de Limburgse fruitsector zijn hart al eens vast toen de situatie in Oost-Oekraïne een eerste keer escaleerde. Maar het is dus niet enkel de fruitsector die zich zorgen moet maken. Ook voor producent van stroomgeneratoren Europower in Nieuwerkerke zou dit geen goed nieuws zijn. Dus indien we Rusland en Oekraïne even samenpakken, dan denk ik dat 1/4 van onze omzet naar die streek gaat. En dat betekent dus dat 1/4 van de mensen die hier werken in feite betaald worden door producten die door de Russen gekocht worden. Daar denk ik dat politici best even grondig over nadenken voor ze zo'n beslissing nemen. Op dit moment zijn er geen economische sancties tegen Rusland. Ook bij VOCA hopen ze dat goed wordt nagedacht over de gevolgen van economische sancties. Een algemeen embargo, ik denk dat daar niemand mee geholpen is. Of het goed of niet goed is, ik vind het moeilijk om daarover te oordelen. Maar voor de economie, voor de Limburgse bedrijven, kan het gevolgen hebben. En dat is natuurlijk nooit goed voor onze regio.